Hey Kok, wat heb je in hem baan? Ja, beste Dick, goedemorgen. Ja. Eerst is goedemorgen. Goedemorgen, lieve kijkers. Kijkhuiskinderen. Oh, ja. Oh. Maar wat ik aan heb, Dick. Ja, Kok. Ja, het weekend van Max Verstappen weer. Of is dat een schietgeweer? Nee, dat is... Ja, je weet maar nooit. Je hebt van die geweren, die kun je... Ja, dat bedoel ik. Geheime, dus dat heb ik nu in, want ik woon sinds korte tijd En Blierik. in de Molenbossen. Dus dan moet je toch bewapend zijn tegenwoordig. Nee, maar ja, ik word gesponsord, Dick. Ik heb bij jou nog niks... Nee, ik ben kunstenaar. Want denk dus, dat kijk jij- wat al loopt, de 11e. Hey! Hey! Maurice, van Maurice. de wortelenpin. De wortelenpin. Ja, Ja, het is ik weer- zie al de hele morgen die, hè. Hoe laat is het? 6:30 en iedereen loopt al verkleed op Die straat. gaan allemaal ontbijten hè, bij Bij? American. Bij New York, Bij bedoelt New u, York. hè? Ja. Hé, maar ja, maar je ziet voor de rest nog niks vastelovend boete. Heb ik Jawel, gezien. ik zag net op de fiets de hele jokerschade. Oh die, jee, op de fiets zelf? Op de fiets Oh, allemaal. wat een armoe zeg. Ja, Jongen, dus jongen, moderne jongen. tijden, hè? Jammer. Hey, je hebt Ja. net opgeschreven de VVD. Wat, Ja, het ik is een snap beetje hem. leegloop, is er? hè? Ik snap er niks meer van. Daar hebben ze die ene, hoe heet die knutselaar. Die was kandidaat lijsttrekker. Knutselaar, noem eens. Bambaum? Nee? Bart. Bart? Oh. En nou staat hij op een onverkiesbare plaats. En die Ambaum, die staat... luister, bij de VVD, daar zijn krachten aan de gang. Mark Verheij is aan de gang. Denk je? Ja, dat die daar alles... wil vooruit, hè? ja, Normaal zou je zeggen, hij gaat achteruit. in maar Tante hij Bet wil- stond hij dat wil hij vooruit. wethouder wil worden weer. Dus dat zou best Dat zijn. zal toch niet waar zijn? Ja, dan begint hij weer opnieuw. Ja, wat moet zo'n jongen? Wat is die? Ja, 40? Ja. Die kan slechts de rest van zijn leven met wachtgeld, alhoewel. Ja. Er zijn er wel meer hier bij BMW die met wachtgeld zitten. Zo Nee, ook maar kunnen. onze Mark, ja, het is geen verkeerde jong, zeker niet. Zeker niet een aardige gast, maar ja. Grote vriend van meneer Van Rij, hè, toch? Ja. Of niet? Jos van Rij, Piet van der Pol. Ja. Ja, die hadden een leuke biljartclub, want Piet van der Pol is vroeger ook een biljarter. Hè? Serieus? Ja, dat was een hele goede biljart. Waar biljart doet hij mee dan? Ja. Gouden ballen. Heeft hij gouden ballen? Ja, daarom is dat Mark Van Rij. Is daar gek op natuurlijk. Ah, nou snap ligt ik de ook. link allemaal, Ja, ja. met die flessen bij, nou snap ik. Ja. Hey. En de Venlo-rijders, die Ja. gaan naar de Noordkaap. Ja, met een oude auto, die staat Nou, in een de oude wie, hè? auto, die staat in de wie, ja, Ja. inderdaad. Sjoerd van Heister. En dat doen ze voor een goed doel, voor Ja. Serious Request. Request, hoor, yes, sir. Dat is als ik het uitspreek, heb ik al een hete aardappel in mijn mond, maar goed. Ja, Maar ja, ik hoop niet dat ze die bandjes van tevoren even In lekker Blerik, schieten in dat is- Blerik, ja. want dat is natuurlijk zo vervelend. ik kom er niet meer, jij? Ja, jij woont daar. Ja. Oh. Ja, jong. Maar- Ja, jong. Hey, ik heb... Ga je nog naar de vastelovend of wat? ik kom dadelijk 11, verhoezen. Ik kom verhoezen. Ik zit bij de Lidl en ik moet naar de Maaskade. En weet je wat ik gedaan heb deze week, Kok? Bitcoin gekocht. Echt hoor. En ze zijn gelijk van 7000 naar Ja, 5000 ja. gezakt. Echt hoor. Echt hoor. Ja. Het is wel een hele hype, ook die bitcoins. Ja, hè? luister. Ik heb gisteravond iemand gesproken, Ja. die zei, binnen een jaar zijn die 20.000 euro per stuk waard. Ja, dat zeggen, Dus dat je zeggen hoeft- ze mij ook. Je hoeft niet bang te zijn. Luister, ik heb een beetje spaargeld, niet veel, maar daar moet ik geld bij doen. Dus ik denk, ik koop bitcoins. En dan, ja. alleen, ja, ik ben aan het wachten tot ze onder de 5 komen. En dan, hup, dan koop ik er weer een Dan hoop. koop je er weer Ja. een hoop. Ja, het is allemaal, Dus- het is allemaal lucht, hè? Het is een beetje gebakken lucht. Gebakken natuurlijk. lucht, maar dat is wel heel goed afgezien. Dus ik denk niet dat er wat fout gaat. Hey, maar Hey, dit ja. is toch een beetje in de vastlovend kleuren, zie je. Zonder gooien hebben we Dus, nog ik niet. denk als jij dadelijk bij Roel Versleijen voor zijn neus staat, dat Ja? hij jou iets in je oor fluistert, denk Ja, ik. Ja. Of ik van de Berendonk prins wil worden. Ja, zoiets, ja. Ja. Nee, maar luister, dames en alle heren. vastgeloven vrienden zien vandaag weer het licht. Het ligt. Want de vastgeloven vastelovend is in zicht. Yes!